Waarop kunnen we bezuinigen? Het is het begin van de campagnetijd, we willen een beetje constructief zijn. Maar jongens, dat geld moet ergens vandaan komen. Daarom deed ik vorige week een oproep. Ik heb jullie hulp nodig. Voor mij heb ik niks minder dan het partijprogramma van Geert Wilders. Prachtig programma. Past ook op 1 A4'tje. Nou dacht ik toen ik dat programma las, misschien kunnen wij wel met z'n allen constructief te werk gaan. Want wat lees ik hier? Wij willen geen geld meer naar ontwikkelingshulp. Windmolens. Kunst. Innovatie. Enzovoort. Wat valt er nog meer onder dat enzovoort? En toen kwamen de goede ideeën en die kwamen in 3 categorieën. Je kunt bezuinigen waar je toch al van baalt. Oorlogen. Alle wegwerkzaamheden. Bezuinigen op verstandskiezer laten trekken. Ik zou op nutteloze referenda bezuinigen. Die eigenlijk alleen maar ten meerdere eer en glorie van volksmanners en populisten worden georganiseerd. Nutteloze partijprogramma's. Als het aan mij ligt, dan mag de politiek gaan bezuinigen. Op de bonussen die ze krijgen elk jaar. He? Je kunt bezuinigen op waar je jaloers op bent. De bonussen die ze krijgen. Hoog salarissen, bonussen. Wat mij betreft mogen we ook wel bezuinigen op het internet. Ik bedoel, het gaat toch niks meer worden. Als we alle rechtse hobby's wegbezuinigen, dan blijft er geld genoeg over in Nederland om te besteden aan goede en mooie dingen. Enzovoort. En je kunt bezuinigen op dingen waar je verder zelf toch geen last van hebt. Ik zou bezuinigen op straatverlichting. Op kunst op rotondes, want die dingen zijn altijd lelijk, laten we eerlijk zijn. Alle wegwerkzaamheden. En op kroketten. Ik had zelf ook meer ideeën voor grapjes dan voor serieuze bezuinigingen. Ik wil niemand kwetsen. Kunst op rotondes. Dat is toch lullig voor rotondekunstmakers? En ik kan wel roepen dat we kunnen bezuinigen op de subsidiëring van koophuizen, maar ik wil zelf ook een huis kopen. Misschien is politiek wel gewoon moeilijk, omdat keuzes maken voor ook altijd keuzes maken tegen betekent. Geert, ik hoop dat je er wat aan hebt. Prachtig programma. Wij blijven de campagne volgen. Als jij ons volgt, komt het helemaal goed.